We komen vanuit de Wilhelminaweg, Malangweg, de hoek daar, het zandgedeelte. Dit is de situatie en de bewoners die er in grote getallen staan, die kunnen het best vertellen wat ze dagelijks hier meemaken. Hoe lang woont u al hier in de weg? Nou, meer dan 30 jaar woon ik al in deze weg. Maar dit probleem, zolang het regent, is het regering in, regering uit, we hebben hetzelfde probleem. Ik weet niet of het aan de rioleringen hier ligt. Er is een gesloten riolering hier op de hoek. Ik weet niet of het dat is. Ik denk als die mensen van de openbare werken komen, dat hun beter gaan weten van waar aan het ligt dat het water niet doorstroomt. Maar dit is wel heel erg, want ik heb ook problemen gehad met mijn auto vandaag, want ik zat vast en alleen maar water in mijn auto. Tot op de stoel, op de zitting, was er alleen maar water. Begrijpt u? En ik heb waterschade geleden in de auto. Begrijpt u? Dus dit moet echt opgelost worden. Ik vraag de regering, de president, de minister van OW, alsjeblieft minister, doe iets eraan, want dit kan niet. Want in deze tijd, deze moeilijke tijd, hoe dingen zo duur zijn geworden en dan loop je nog schade aan je auto. We kunnen het niet permitteren, begrijpt u? Dus dit moet wel opgelost worden zo snel mogelijk, anders gaan wij wel een beslissing nemen samen met de buurtmensen en met de politie om het weg af te sluiten. Hoe lang doet dit probleem zich al voor? Dit is al een hele tijdje. De bouw van de winkel? Eigenlijk vanaf de bouw van de winkel hebben we die problemen. Omdat daar een gesloten riolering, ja. Dus ik denk dat dat het probleem is. Dus ik verzoek de minister, de president, iedereen om iets eraan te doen, want anders zo kan het niet doorgaan. Echt. Want we leiden allemaal schade aan onze auto's. Begrijpt u? En er is ook een verbindingsweg naar Lelydorp toe. Strebelsweg, Sumatraweg, begrijpt u, is een belangrijke verbindingsweg. Dus dit moet echt opgelost worden. En u zegt, jullie hebben nog onlangs in samenwerking met de DC de trensen hier opgehaald. Dus in feite ligt het niet aan de trensen. Het ligt eigenlijk niet aan de trensen, het ligt eigenlijk aan de duikers die daar geplaatst zijn, denk ik. Want het water stroomt gewoon niet door. Er is een verstopping ergens. Maar hoe zit het met dat stukje afwatering op jullie erven zelf? Op ons erf zelf is het niet zo erg. Het probleem hebben we eigenlijk vanaf het deel wat u daar ziet. Waar die brom staat. Waar die bromfiets staat, ja. Vanaf daar naar deze kant toe. Begrijpt u? Dus dat is het probleem. Ik denk van als er een snelle oplossing gedaan moet worden, dat de regering eigenlijk grind van deze stuk naar daartoe helemaal grind aan de grind zet, dan is het probleem wel al opgelost, denk ik. Maar die rioleringen moeten wel schoongemaakt worden. Anders gaat het water niet weg. En het regent in feite al vanaf 21 april zo hard. Ja. Dus vanaf 21 april hebben jullie dit. Precies, ja, klopt. Met elke regentijd hebben we dit probleem. Niet deze regentijd alleen. Elke regentijd hebben we dit probleem. Zo diep is? Het is echt verschrikkelijk diep. Dit keer is het echt erger geworden. Ja, en mijn zusje heeft ook een peuterschool, hè? Ietsje verderop hier. Kom even. U mag hier staan. U hoeft niet in beeld. Komt u hier? Ja, u heeft een peuterschool. Ja, ik heb een peuterschool. Krijgt u dan nog kleintjes? Omtrent deze weg willen die ouders niet brengen, die kinderen. Ze hebben gezegd, de weg is baar slecht, dus we gaan de kinderen niet brengen. Ik vind het wel erg. Ja. En wat is dan dus uw oproep? Ik vraag de minister een oplossing, zodat de water kan lozen en de weg weer begaanbaar is voor de kleine auto's. Ja. Wat is de reden? Want ik bedoel, vele straten hier op Houttuin zijn verhard. Ja. Waarom is dit nooit eerder aangepakt? Waarom is dit niet verhard? Ik zou echt niet weten. We hadden de regering... Is het bewoond? Het is bewoond, ja. Ja, het is bewoond. Het is een bewoonde weg. Veel mensen wonen in deze weg. Dus ik weet echt niet wat de reden is dat de wegen niet verhard zijn. Ik zou echt niet weten, dat moet ik de ministers vragen of de regering vragen. Ja, als ik zie wegen als de Javanica-weg en overige die ooit verhard zijn, dit zou dan toch, gezien het feit het niet ver is, van het niveau. Ja. Dus ik zou echt blij zijn als deze wegen ook verhard zouden zijn, dan hebben we deze problemen niet meer. Begrijpt u, meneer Gnis? Maar hoe doen mensen het dan die geen auto's hebben, maar 's morgens weer aan het werk moeten, dan pakken ze de andere wegen?
Ja, dan moeten ze een hele omweg maken. Hele omweg naar deze kant toe. Bijna iedereen heeft auto. Bijna iedereen heeft auto, ja. Iedereen heeft Ja, maar dan moeten we toch een hele omweg maken. En die weg, ietsje verderop, is de Slebelsweg. Die is ook wel baar slecht. Maar op bepaalde plaatsen heb je ook wateroverlast. Maar dit is het grootste probleem. En wie heeft dit gedaan? Want ik bedoel, dit zorgt niet alleen ervoor. Men heeft de dam hier een beetje aan de. Want ik kon Ja. afgraven en gewoon nog op de darm gelaten. Ja. Ze hebben gewoon de goot gegraven en er gewoon op het darm gezet. En ze hebben niets meer gedaan. Maar je ziet het water zit helemaal stil, hè? Ja, het Dus loopt dat niet. betekent dat het gaat nergens. Het gaat nergens op. Dus er is een verstopping ergens. En dat moet opgelost worden. Maar hoe zit het met de duikers hier onder de weg hier? Maar het water stroomt Het niet. stroomt niet, dus waarschijnlijk is En het zie je, verstopt. er is een vergatbak daar gemaakt, hè? Die kleine voor die waters. Kijk, die zit nu vol. Het water stroomt niet. Dat wil zeggen, er is een verstopping hier. Maar als je die kant loopt, dan zie je daar is die water laag. Dus dat wil zeggen, De verstopping de is hier in de verstopping buurt. is hier. Hier en ergens die kant ook. Want die stroomt helemaal niet ook. Kijk, het is stil. Ja. Maar als dit water naar telefoon moet gaan, dan zit die kant ook vast. Want daar is ook gesloten riolering. En daar heb je die grote smal. Als je zo rijdt, ga je het zelf zien. Dat die water hangt hier in de buurt. Zonder iemand een natrap te geven, want dat blijf ik steeds zeggen. Houttuin staat bekend als zandafgraafgebied. Dus in feite zou dit Geen probleem, geen probleem voor jullie moeten zijn, eigenlijk. hè? Ja, Dit zou altijd geëgaliseerd moeten precies. zijn. Ja, maar ik weet niet wat de reden is waarom dit niet geëgaliseerd wordt op tijd. Als het verhard wordt, zou het wel heel goed zijn, dan hebben we dit probleem niet meer. En dat is een stukje maar aan hier Slebelsweg. Laten we zeggen 2 kilometer. Ja, 2 kilometer. Dat is het verbinden van de Vanaf Smartrak. de Brommer naar die kant niet zo slecht. Niet echt zo slecht, maar toch wel slecht. Maar niet echt zo slecht als dit. Het ergste stuk zit dus hier. Er is een stuk Aan het begin hier. Ja, vanaf het begin. Ja. Nee, duidelijk. Laten we hopen. Jullie hebben ook een oproep gedaan naar de minister. Jawel. De ministers, toch? Dus laten we hopen dat ze er werk van maken. En dat jullie hiervan bevrijd worden. Dat jullie toch hulp krijgen. Ja. Oh ja, maar meneer Genis, we hadden de DC gebeld. En de DC heeft gezegd van dat we ergens op Houten moeten bellen voor wateroverlast, no? Ja. Ergens op Houten, ik weet niet waar, ze hadden een nummer gegeven, maar hun nemen niet op. Dus eigenlijk de DC moet dat bepalen, hè? DC moet opdracht geven om het werk gedaan te worden. Maar de DC stuurt ons ergens anders op Houten ergens om wat er gaat om wateroverlast en zo. Dus jullie moeten de klacht blijven doorgeven. Precies, ja. Maar we hebben de klacht, dus deze klacht is niet van vandaag. We hebben al zoveel keren beklag ingediend, maar het blijft gewoon precies zo. Er komt geen oplossing. Ja. Duidelijk. Dit gedeelte te laag is. Dit gedeelte te laag is. Men moet gewoon zand erop vullen. Als u naar die kant gaat en u staat en u gaat zien, dan ziet u dat het helemaal laag is. Nee, maar zandvullen is geen optie nu. Ik denk als je zandvult in de regentijd gaat het weer hetzelfde worden. Grind. Ik denk de grind, als je een paar trucks grind hier zet. Ja, die weest, hè? Die weest, Die die 08. Ja, die weest, dan is het al opgelost. Maar die wateroverlast moet wel weg. Het water moet wel weg. Ja, Dan moeten al die duikers weghalen. Dat is klaar. en schoongemaakt worden eigenlijk. Er zijn kleine duikers hier geplaatst. Er waren grote duikers, maar ze hebben die grote duikers weggehaald en kleine duikers geplaatst. Toen de winkel er niet was, wat was dat gewoon open net als Het hier? was gewoon open. Ja, Daar had je geen last voor deze dingen. Zo zeer. Ja, dus ik denk dat het probleem hier ligt. Ja. Alles zou nu verstopt zijn, hè? Want je ziet het, Klopt. het water gaat nergens op. Ja. Het ligt helemaal stil. Ja. Dus dat betekent dat het gewoon niet door kan Het stromen. kan naar niet die kant. doorstromen, ja. Ja, dat is het probleem. Dus ik hoop dat het binnenkort opgelost wordt. Daarom vraag ik de minister en de DC een verzoek om het snel opgelost te laten worden. Anders gaan we dit weg moeten afsluiten, want die auto's van ons liggen eronder, begrijpt u?
En het kan niet zo door, want anders moeten we een hele omweg maken en de weg aan die kant is ook niet zo best. Ja, Uiteindelijk zitten jullie dan met de schade. precies. Wij zitten met de schade, ja. Je gaat hier met een zak moeten gaan. Ja, en in zo'n dure tijd, meneer Ganesh, kan toch niet. We komen niet uit met ons salaris en dan moeten we nou met de waterschade gaan leiden. Nee toch, kan toch niet.